even muziek luisteren. Doe was Jan Biggel, Jere. Ja. Zaken maar eerst een vestkutje, daarna doe. 90 minuten lang krijgen we dan net weer zo'n Ajax-nummer, hoor. Doe maar eens aan Jan Biggel, Jere, oké? Kom goed. 90 spatie. Ja, wie nog aanzien Jan Biggel. Ja, dat goede zijn al. Doe dat nou niet. Maar ik deed het toch. Nou mis ik een mandje. 1, 2. Waar is dat orenmandje, jongens? Hast du een mandje hoor van mij? Waar lijkt hij dan? Nee. Ja. Daar. Heel dauw. Het bakje met eigenlijk wel eens omskast. Ja, maar jullie denken ze aan die kant. Ja, sure, ze rijden het los. Zij is veranderen. Ze kan achteruit rijden en dan toch goed, zeg maar. Goed zo, jullie?